Pers. Welkom bij Extra's Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En belangrijk nieuws gaat over de stijging van het aantal gevallen griep en COVID. Op Curaçao is er namelijk sprake van een toename van het aantal gevallen van griep en COVID-19. Dat heeft het ministerie van Volksgezondheid gisteren bekendgemaakt. Het Curaçao Medical Center meldt dat ze worden geconfronteerd met een groot aantal mensen dat zich meldt bij de spoedeisende hulp met ademhalingsproblemen. Ook zijn er mensen opgenomen in het ziekenhuis met complicaties van griep of COVID. In het ziekenhuis worden mensen met ademhalingsproblemen gescheiden van andere patiënten als voorzorgsmaatregel om verspreiding van infecties te voorkomen. Het ministerie raadt de bewoners van Curaçao aan om, net als in de tijd van de COVID-pandemie, vaak de handen te wassen, sociale afstand te bewaren, te vaccineren en een mondkapje te gebruiken. VWC heeft zorgen over de verhoging van het minimumloon. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao heeft haar bezorgdheid geuit, dat deden ze gisteren door middel van een persbericht, naar aanleiding van het besluit van de regering om het minimumloon voor 2024 te verhogen. De VBC vraagt zich af of deze verhoging daadwerkelijk leidt tot een verhoging van de koopkracht en een vermindering van de armoede, gezien het gebrek aan aandacht voor arbeidsproductiviteit. Dat is een onderwerp dat de VBC keer op keer naar voren brengt. Niet alleen kijken naar de betalingen, maar ook naar een verhoging van de arbeidsproductiviteit op Curaçao. De VBC benadrukt dat de verhoging van het minimumloon die vorig jaar in januari met 11,2% en dit jaar met 5,4% is verhoogd, wellicht niet de gewenste effecten zal hebben. De minimumloner krijgt meer betaald voor hetzelfde werk zonder dat dit leidt tot extra productie, aldus de VWC. Onderzoek naar overlijden patiënt. De Inspectie van Volksgezondheid heeft een onderzoek gestart naar een geval van een patiënt die op 2 januari ziek werd nadat hij een dag eerder contact had opgenomen met de huisartsenpost. Dat heeft de algemeen inspecteur van Volksgezondheid, Sirvin Kelly, aan de Extra bekendgemaakt. De patiënt die contact heeft opgenomen met de arts op wacht bij de huisartsenpost, dat was op de eerste dag dat de hap operationeel was. De patiënt werd ziek nadat hij het advies had gekregen om paracetamol te nemen, zonder de mogelijkheid te hebben gehad om naar hap te gaan voor een consult en zonder een bezoek aan huis. Volgens de inspecteur van de Volksgezondheid, Sirvin Kelly, moet onderzoek bepalen wat er precies is gebeurd. Hij benadrukt dat het niet per se de hap schuldig is aan het geval. Dat moet dus onderzoek nog uitwijzen. De huisartsenpost is sinds begin dit jaar een nieuw initiatief waarbij mensen 's avonds en in het weekend contact kunnen opnemen met 1 centrale post in plaats met een huisarts van dienst. Vakbond APVO blijft groeien. Dat is verheugend nieuws voor de grootste vakbond van Curaçao. De voorzitter, George Hernandez, benadrukte tijdens de opening van het nieuwe jaar, dat gebeurde vlak voor het weekend, dat de APVO de grootste is op Curaçao en ook de grootste blijft. En er zijn in 2023 507 nieuwe leden bijgekomen. Dat is een record, aldus Hernandez. Daar staat tegenover dat 70 leden weggingen, ofwel naar een andere vakbond. In ieder geval, de APVO is klaar voor het nieuwe jaar. En bij de opening van het nieuwe jaar waren er maar liefst 3 ministers aanwezig. Martina, Larmonie, Cecilia en Seintje. Ruzie-echtpaar loopt uit de hand. Gisteren moest de politie naar Amerikanenkamp. Daar was een ruzie tussen een stel, helemaal uit de hand gelopen. De man mishandelde de vrouw, ook de man zelf raakte gewond door de vrouw. Er wordt nu onderzocht wat zich precies heeft afgespeeld. De vrouw vluchtte op een gegeven moment naar de buren toe. Daar kwam de man naar binnen. Het zorgde voor veel ophef in de wijk. Uiteindelijk heeft de politie zowel man als vrouw aangehouden en vooral tot rust laten komen. Kustwacht kijkt tevreden terug. Er was heel veel aandacht van tevoren dat iedereen zich netjes moest gedragen, aan de regels moest houden tijdens Fuikdag 2024. Dat was afgelopen zondag. En de Kustwacht kijkt tevreden terug. En als je op sociale media kijkt, ook heel veel mensen die aanwezig waren, kijken tevreden terug. Er waren nauwelijks, eigenlijk geen incidenten. En er deden tussen de 150 tot 200 boten en of sidoes mee aan het spektakel.
Carnavalseizoen 2024 geopend. Dat gebeurde afgelopen weekend. Het carnavalseizoen is geopend. Het was een groot festival, of een groot optreden, verschillende bands bij het Curaçao Festival Center met als headliner Kassav. Al decennia lang bezig, maar opnieuw een heel goed optreden, zo zeiden de aanwezigen. En daarmee is de toon gezet voor het nieuwe carnavalseizoen. Ook de kandidaten voor Prins en Pancho, zowel voor de volwassenen als voor de kinderen, als voor de carnavalskoningin zijn bekendgemaakt. Dus we kunnen van start. Even reclame en zo heb ik meer nieuws voor u. Na año 2009, familia Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo na começar com 4 truck de mixer, pump truck, anto planta fácil. Wat nos awe. Awe nos tem 4 truck de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant, com capacidade de no menos 120 cub per hora. Corta explicação de Readymix Batching Plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclar, dingen mixer de planta e não dingen truck. Dan gaan we naar Nederland. Daar is een probleem met uithalers. Wat zijn dat? Dat zijn vaak jongeren die worden ingeschakeld door criminele bendes om drugs uit containers te halen. Eind vorige week zijn er 19 op 1 nacht aangehouden. En het gaat om, ook om een vrouw van 18, maar de jongste van 14 jaar tot 20ers. Veelal uit de omgeving van Rotterdam zijn het jongeren die in de handen vallen van criminele bendes, vaak met mooie beloftes, maar uiteindelijk moeten ze heel gevaarlijk werk doen. Ze zaten verstopt in een zogenaamde Trojaanse container. Dat is een container die leeg lijkt, maar waarin drugscriminelen zich opsluiten om zich vervolgens op het haventerrein te laten rijden. Daarna gaan ze er op een gegeven moment uit en halen ze drugs uit andere containers. Zoals gezegd, de jongste was 14 jaar oud en dat is reden tot zorg. En daarom heeft de politie meegewerkt aan een video waarvan u nu een deel ziet. Die is gemaakt door het AD in Nederland, waarin uitgelegd wordt hoe die criminele bendes ertoe komen om jongeren, vaak jongeren die gevoelig zijn voor een extra zakcentje of voor respect op straat, zich in de luren laten leggen en ingezet worden voor criminele activiteiten. Kijk naar de volgende video. De Rotterdamse haven is niet alleen de grootste van Europa, het is ook een heel belangrijke plek voor drugshandelaren. Vorig jaar werd hier 46.000 kilo cocaïne onderschept. Het jaar daarvoor zelfs 72.000 kilo. En dat is nog maar het topje van de ijsberg. Want uit onderzoek blijkt dat voor elke kilo coke die onderschept wordt, ook een kilo ongezien het land binnenkomt. Heel veel drugs worden dus niet gepakt. Colombia is de grootste cocaïneproducent ter wereld, gevolgd door Peru en Bolivia. De drugs worden met containerschepen naar de haven van Rotterdam gesmokkeld. Het grootste deel van de cocaïne wordt doorgevoerd naar andere Europese landen. Een kleiner deel is bestemd voor de Nederlandse markt. Criminele organisaties zetten jonge mannen in die tegen betaling tassen met cocaïne uit containers halen. Vaak gebeurt dat via de switch-methode. De drugs worden dan verplaatst naar een container die niet gecontroleerd wordt. Die container wordt later van het terminal gereden, op weg naar de dealers. Zij zorgen ervoor dat de drugs daarna op de markt belanden. Uithalers zijn vaak jonge jongens of jonge mannen die op slinkse wijze geronseld worden. Op het schoolplein, bij het tankstation, op de sportclub. Vaak begint het met een vriendelijk praatje of met een cadeautje zelfs. Maar pas op, als jij die iPhone aanneemt, dan zit je eigenlijk al in het web, zonder dat je het in de gaten hebt.
Als je eenmaal in deze handel zit, als je 1 keer je medewerking hebt verleend, dan kom je er eigenlijk niet meer uit. Dus dan heb je daar mogelijk een leven lang last van, met alle mogelijke vervelende consequenties voor jezelf en je gezin van dien. Er is de angstcultuur en ook de verheerlijking van dat jongeren denken van dit is de manier om geld te verdienen. En ik wil niet specifiek over wijken spreken, maar meer over de gebieden waar het gewoon speelt. Want wij zien dat zowel jongens in Charloes, Feyenoord, IJsselmond en Delfshaven de stap hebben gewaagd om het te gaan doen. De politie in Nederland wil niet aangeven uit welke groepen die jongeren vandaan komen. Maar in andere artikelen valt te lezen dat ook Antilliaanse jongeren in Rotterdam slachtoffer worden van de criminele bendes en zich laten inzetten als uithaler. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en dan heb ik meer nieuws voor u. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Het allerbeste, tot ziens. Dag.